De Gruffelo. In het donkere bos was een muisje op pad. Vos zag hem en dacht: Lekker hapje is dat. Je hebt zeker wel honger, kleine muis. Wil jij soms wat eten bij mij thuis? Beste Vos, normaal zou ik zeggen graag, maar ik eet bij de Gruffelo vandaag. De Gruffelo, die ken ik niet. Oh nee, nou, wacht maar tot je hem ziet. Slachtanden heeft hij en vlijmscherpe klauwen en knassende kaken die alles kauwen. We hebben een afspraak hier in het bos. Oh ja, hij houdt ook erg van Geroosterde Vos. G geroosterde Vos, uh, ik moet er vandoor. Tot uh, ziens, kleine muis, het beste hoor. Hahaha, <lacht> lachte de muis. Hij geloofde het zo. Natuurlijk bestaat er geen Gruffelo. De muis liep verder over het pad. Uil zag hem en dacht: Lekker hapjes dat! Jij hebt zeker wel honger, kleine muis. Waarom kom je niet bij mij op de thee, bij mij thuis? Beste uil, normaal zou ik zeggen graag, maar ik eet bij de Gruffelo vandaag. De Gruffelo, die ken ik niet. Oh nee, nou, wacht maar tot je hem ziet. Hij heeft eeltige knieën, zijn voeten zijn plat en de punt van zijn neus zit een gifgroene vrat. We hebben een afspraak hier bij de beek. Oh ja, hij houdt ook erg van uilenkeek. Uilenkeek zeg je? oeh, oeh. Ik moest maar eens even naar mijn uilenboom toe. <lacht> Lachte de muis. Hij gelooft het zo en natuurlijk bestaat er geen gruffelo. De muis liep verder over het pad. Slang zag hem en dacht: Lekker hapje is dat. Ha, kleine muisje, je bent een lekker beestje. Kom mee naar mijn huis, dan geef ik juist een feestje. Beste slang, normaal zou ik zeggen graag, maar ik eet bij de Gruffelo vandaag. De Gruffelo, die ken ik niet. Oh, nee, nou, wacht maar tot je hem ziet. Hij heeft oranje ogen, een tong zo zwart als drop en paarse stekels van zijn staart tot zijn kop. We hebben een afspraak hier vlakbij en, oh ja, hij houdt erg van slangenpastei. Uh, van, van slangenpastei? Uh, ik moet nodig naar huis. Ik zie je nog wel. Dag, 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 kleine muis. Haha, <laughs> lachte de muis. Hij geloofde het zo. Natuurlijk bestaat er geen gruffelo. Wie is dan dit beest met die vlijmscherpe klauwen, die knassende kaken, die alles kouwen? Hij heeft eeltige knieën, zijn voeten zijn plat en op de punt van zijn neus zit een gifgroene wrat. Oranje ogen, een tong, zo zwart als drop en paarse stekels van zijn staart tot zijn kop. Moedertje, oh, het is een gruffalo! Mm, muis, zei de gruffalo. Dat is nog eens fijn. Jij smaakt vast erg lekker, al ben je wat klein. Ho ho, riep de muis. Nu maak je een fout. Ik ben de gevaarlijkste dier van dit woud. En als je soms denkt dat ik sta te liegen, loop dan maar eens mee. Je zult ze zien vliegen. Oké, okay, zei de gruffalo. Lopen dan maar. Mij lijkt het sterk, maar misschien is het waar. Ze liepen en liepen tot de gruffelo zei. Ik hoor gesis in de bosjes vlakbij. Dat is slang, zei muis. Hé, hey, slang, hallo. Slang wierp een blik op de Gruffelo. Salamanders, zei hij. Het, uh, tot ziens, beste muis. En Haastig glipte hij weg naar zijn huis. Gezien, zei de muis. Hij gaat er vandoor. De Gruffelo zei. Merkwaardig hoor. Ze liepen weer door tot de Gruffelo zei. ik hoor. Oeh. In de bomen vlakbij. Dat is Uil, zei Muis. Hé, hey, Uil, hallo. Uil wierp een blik op de Gruffelo. O hemel, zei hij. T tot ziens, beste muis. En als de wind vloog hij naar zijn huis. Gezien, zei de muis. Hij gaat er vandoor. De Gruffelo zei. Merkwaardig hoor. Ze liepen weer door, tot de Gruffelo zei. Ik hoor voetstappen op het pad vlakbij. Dat is Vos, zei Muis. Hé, hey, Vos, hallo? Vos wierp een blik op de Gruffelo. Oh, oh, nee, hè? riep hij. Tot ziens, beste Muis. En razendsnel was hij weg in zijn huis. Nou, Gruffelo, heb ik soms overdreven? Elk dier dat mij ziet, rent meteen voor zijn leven. En nu heb ik honger. En ik denk dat ik maar begin met wat. Gruffelo Tataar. Dat wachtte de Gruffelo liever niet af. Hij draaide zich om en hij verdween op een draf. In het donkere bos zit een muis naast het pad. Hij eet een nootje. Hmm, lekker is dat.